Ja, dat gaf jij aan, hè? Dus het vrije tijd van vroeger en nu. Om te kijken hoe ouderen hun vrije tijd nu invullen, hoe ze dat vroeger deden en vooral hoe jullie er nu tegenaan kijken. Een soort hoe lezen en brainstormje. Wieken hebben de studenten vrije tijdskunde dwaande west om haar een tat te rieden op het moedje van de ouderen. Het wie net alleen nog voor haar zelfs nieuwsgierig, maar ik moet de opleiding in de achterrollen. Nou, in principe is de doelgroep 65 plus, dus wordt natuurlijk steeds groter. Dus dat is voor ons sowieso interessant, wat die mensen nog leuk vinden. Ja, daarnaast is het ook gewoon heel leuk om zoiets te organiseren voor ons. En ja, verder kunnen we ook nog gewoon veel leren van wat vroeger nou ja, tof was om te doen in de vrije tijd. En wat nou de verschillen zijn tussen vroeger en nu. 1, 2, 3, 4, hoedje van. De verschillen tussen doe en no binnen grut, zou toch blikken. Studeren liek als de studenten nodig wie er jet iets net bij. Mensen moesten eigenlijk meteen aan het werk. Dat weet ik van mijn eigen ja, oma en opa natuurlijk ook wel, maar ja, dat vrij normaal was en dat ze geen mogelijkheid hadden om te studeren, dat is wel apart om te horen natuurlijk. Bewenner alles zocht ik grote verschillen tussen zijn jeugd en die van nou. Het is een beetje veroren, hè. De meesten zitten alleen achter de computer en achter de dingen, dat kennen wij vroeger net nou. Vroeger op school, daar weer de famkes aan touwtjes springen en aan bal gooien en dat soort dingen. En wij weer aan het bokje springen en vierleppen en al dat soort dingen. En dat is in het werk net zo vol meer. De lessen van alle binnen nou correcte lessen die de docent onder leerlingen mij aan wil. En dat zie je ook wel weer een beetje terugkomen. Dat niet alles heel bakken met geld hoeft te kosten, maar met een beetje creativiteit. Misschien dat ze dat er vooral wel uit kunnen halen. Met een beetje creativiteit heel erg veel leuke dingen kunnen doen. Jong en oud kunnen dus een soort van elkaar opstekken. Al krijgen de studenten een waskoging wat ze vooral net dwaanmatten. Ja, die mevrouw zei dat je niet te vaak dronken moest worden. Dat werkt niet.